Ja. Kom aan, hè. Ik vlieg als een kruisraket door de lucht. Pijlsnel, alle bons doen een slaan op de lucht. Kijk hoe jij Ik denk iets te pittig voor K3. ligt. Ik hou niet van vechten. Come on, Gordon. Geloven. Jij gelooft en ik We geloven. Ja. Ja! en ik kom je te hulp snel. Als er iemand jou het in de kou laat staan, wees niet bang meer, want ik kom eraan. I'm your superhero, ik sta aan je zij. Lekker, I'm your power. superhero, jij gelooft in mij. Niets of niemand die jou bij mij kan verslaan. Wauw. Yeah, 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 I'm your superhero, ik sta aan je zij. I'm your superhero, Hey, leuk. gelooft in mij. Samen kunnen wij alle bons doen er staan. Ja, we komen eraan. Kom aan. Ja! Wat is jij leuk. Als er iemand jou het in de kou laat staan, wees niet bang meer, want ik kom eraan. I'm your superhero, ik sta aan je zij. I'm your superhero, jij gelooft in mij. Samen kunnen wij alle bons doen er staan. Ja, we komen eraan. Dankjewel. Finley! Hallo. Hola, hola, hola. Wauw, jongen, dat was echt al een heel optreden eigenlijk. Ja. Wauw, zeg. Ingeborg Gordon, dit is Finley. Hey, Zij dag is Finley. 24 jaar en ze komt uit Ertvelde, de geboorteplek van The Voice van Europe. Dus ze is ervoor gemaakt. Ah, voilà. Dat was het. Ik Weet wist jij niet wat wie ik The Voice zag. van Europe is? Eddie Wally natuurlijk. idee. Eddie. Eddie Wally. Ja. Ja, Ah, geweldig. ja. Precies. En was zij ook geweldig? Nou, Hij in was- eerste instantie vond ik het niet. Omdat ik dacht van, oh god, wat heb je aan? En ja, dat is wat wij zien. Maar ik moet je eerlijk zeggen, ik neem mijn woorden terug, want dit past bij jou. En je bent echt een heel stoer kind. Je brengt wat pit ook. Ja. Dit zou echt voor K3 eigenlijk geweldig zijn. Dus ik moet eigenlijk een soort van terughalen van het begin. Ja, Zo van, ja, nee, ja. oké, Gordon, Ja. hou je... Oh, doe dat nog eens. Rustig, rustig, lieve man. Maar, dus, ik wil alleen maar zeggen, wat een fantastische stem ook. Wauw. Dankjewel. Ja, echt. Complimentjes aan deze kant, ook aan de overkant. Zeker, ja. Ja, je komt uit het geboortedorp van Eddie Wally. Ik denk, oh jee, nou gaan we. Maar goed, gelukkig zing je veel beter dan de hele beste man. Ja, ik vind het te gek. Je bent heel fris, bijna inderdaad een rockchick. En dat verwacht je eigenlijk niet bij K3, maar jij komt er heel goed mee weg. Je hebt een hele krachtige stem. Maar niet vervelend, niet irritant, wat vrouwen wel eens kunnen hebben. Ja, dat is gewoon zo. Ik ben er zelf een. Ik heb ook wel eens een hele irritante stem. Dan zing je op een bepaalde frequentie dat je denkt... nee, dat heb je niet. Dus ik vind het te gek. En ook, je pakte die kinderen, je lag op je knieën. Je deed alsof je Superman was. Dat hoort allemaal bij het liedje. Moet je maar allemaal durven, dat heb je gedurfd. Je hebt ballen. Ik vind het te gek. Wauw. Ja, Dankjewel. heel leuk. Ik krijg een beetje stress in jouw plaats, eerlijk gezegd. Wij gaan ons omdraaien. En je weet het, op Golden Seat nummer 10 zit Julia. Die heeft 398 sterren, wat ontzettend veel is. We zijn in de laatste auditieshow. En we gaan eens kijken of jij het voor elkaar speelt om haar of eventueel ook de anderen te kloppen. Dus ik vraag het aan onze publieksjury. Hoeveel sterren krijgt Finley?